Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door De Vrel Financieel Planners, Van Lochem Totaalonderhoud en Slagerij Gelderblom. Hartelijk welkom bij een nieuwe aflevering van ADO Den Haag meer dan voetbal, een productie van Haaglanden Voetbal TV. In dit programma belichten we commerciële en maatschappelijke activiteiten van ADO Den Haag. In de editie van deze week een reportage van het ondernemersontbijt dat ADO Den Haag en de Business Club onlangs hebben gehouden in het Kyocera Stadion. Met op de vroege ochtend onder het ontbijt een heuse voetbalquiz. Verder gingen wij in het stadion een kijkje nemen bij een activiteit van Laureus. Ook in het kader van een project dat valt onder ADO Den Haag en de maatschappij. En we spraken daar met de projectleider. Maar we gaan beginnen met het project De Held. ADO Den Haag doet dat al vele jaren op de basisscholen en daar zijn ook altijd spelers bij aanwezig. Onderwerpen die aan de orde komen, pesten en discriminatie. En met name dat pesten op school. Deze week zijn we weer met de neus op de feiten gedrukt hoe vervelend en wat voor gevolgen dat kan hebben. Dit keer het project De Held niet op een basisschool, maar in een buurtcentrum en wel buurtcentrum Bouwlust. En daar waren aanwezig niet alleen meiden uit de wijk, maar ook de voetballers Rydell Poupon en Dion Malone. En van de ADO Den Haag vrouwen ook twee speelsters, Marelle Worm en Esther Scheenaert. Kijkt u naar een reportage van cameraman Pieter van der Tocht. Dan denk ik dat ik wel ga beginnen. Discriminatie is zinloos groot, hartstikke vervelend is. Marelle, discriminatie of pesten bij het vrouwenvoetbal, komt dat voor? Ik heb het gelukkig nooit meegemaakt, dus laten we hopen dat dat zo blijft. Ik vind altijd gemoedige sfeer op de tribune met alle teams eigenlijk door elkaar heen. Ja, ik bedoel het eigenlijk meer van speelsters onderling, maar ook van de tribune toch ook niet? Nee, dat heb ik niet gehoord. Speelsters onderling ook niet binnen ons team. Hoor. Esther, jij hebt ook internationaal gespeeld bij Oranje. Pesten, racisme, heb jij dat meegemaakt, ook wedstrijden misschien in het buitenland? Ja, ik ben aardig wat keer in het buitenland geweest, maar gelukkig heb ik het nooit zelf meegemaakt. En hier in Nederland met voetballen, ik bedoel meisjes, vroeger was dat al wat vreemd als meisjes gingen voetballen. Is daar nog wel eens raar over gesproken? Ja, toen ik begon was het inderdaad niet zo normaal dat meiden gingen voetballen. Maar gelukkig merk je tegenwoordig dat steeds meer in opkomst is en ook steeds meer als normaal wordt gezien. Dion, de thema's die behandeld worden in het project De Held, pesten, racisme, herken jij die? Persoonlijk heb ik niet zoveel met dat meegemaakt. Maar ik zie het wel om me heen gebeuren en iedereen is van bekend dat het gewoon gebeurt. Dus je probeert de kinderen wel advies te geven wat dat betreft, zeg maar. Geluiden vanaf de tribune, heb je het idee dat dat tegenwoordig minder is dan vroeger? Vroeger, hoe lang is vroeger? Ik heb vroeger nooit meegemaakt. Je hoort verhalen, maar je maakt het zelf niet mee. En eigenlijk, ik heb wel eens van die apengeluiden gehoord, zeg maar... ik ben iemand die me er niet zoveel van aantrekt. En het is jammer dat het nog gebeurt in deze tijd in principe. Maar ik hoop dat het snel verandert. Rydell, het project De Held, ooit begonnen bij ADO Den Haag. Ja, inmiddels is het landelijk al heel bekend. Ja, ik denk dat ze hier heel erg trots op moeten zijn dat ze dit doen. En dat ze dit uit kunnen breiden tot heel Nederland. Ik denk dat dat alleen maar een goede stap is. Ik denk dat het ook heel nuttig is, hè? Dat jullie naar scholen toe gaan. Want nu is er een buurtcentrum, is dat wat moeilijk. Op school zijn ze zeker aanwezig, maar dat er ook aandacht voor is. Ja, zeker weten. Ik zei het ook al, toen ik op de basisschool zat, toen hadden ze dit soort projecten helemaal niet. Tenminste, zover kan ik me niet herinneren. En ik denk, wat ik net al zei, ik denk dat het alleen maar goed is
En dat ze dit doen. Misschien was het anders geweest, hè? Want toen werd het de vrouwenvoetbal was, vaak een beetje belachelijk gemaakt. Ja, ja, gelukkig is dat over. En gelukkig is het gewoon, wordt het meer gewaardeerd en gerespecteerd. En dat komt ons eigenlijk alleen maar te goede. Dit soort bijeenkomsten die men normaal op de scholen doet, nu dan in zo'n buurtcentrum. Denk je dat het bijdraagt om kinderen ervan van te overtuigen van dat pesten niet hoort? Ja, ik denk dat het zeker goed is om het gewoon te herhalen en te bespreken. En zeker ook dat het terugkomt naar voetbal. Zo'n een bekend item voor vooral jongens, maar ook meisjes tegenwoordig. Dat ze toch ook zien dat het in voetbal ook voorkomt. En dat het ook absoluut niet mag. En ook op school. Dus dat is een goede combinatie, denk ik. Bovendien, het is de grootste sport wat betreft de meiden, de vrouwen in teamverband. Ja, inderdaad. Hartstikke goed dat we zo groeiende zijn. Nou, bij dit project van de Held, ze doen ook af en toe wat filmpjes draaien. Die dragen denk ik wel bij tot het begrip waarmee ze bezig zijn. Ja, je merkt aan de meiden dat ze wel begrijpen waar het om gaat. En inderdaad daarin wel anders gaan denken. Dus hartstikke goed. Ja, met name ook filmpjes over zinloos geweld. Ik denk dat het goed is dat met name op jonge leeftijd daarmee geconfronteerd worden dat het eigenlijk uit en boos is. Ja, precies. Ze herkennen het wel. Ze weten dat het gebeurt. Maar hoe zelf daarmee om te gaan, dat besef is goed dat ze dat krijgen. Heb je het idee dat als het gebeurt vanaf een tribune, dat het het spel van een speler beïnvloedt? Of zeg je van je speelt je eigen wedstrijd, ik trek me er niks van aan? Nou, het kan zeker je spel beïnvloeden. Maar aan de andere kant ligt er ook vanaf hoe je er zelf mee omgaat, zeg maar. Kijk, wat ik zeg, ik hoor het wel eens, maar ik ben iemand die er niet op reageert. Maar je ziet vaak ook op tv dat mensen erop reageren. En daar is ze eigenlijk uit de wedstrijd. En dat is eigenlijk precies hetgene wat ze willen, dus. Dit soort projecten, de Held, ze gaan naar de scholen toe, naar buurtcentra. Voetballers hebben een voorbeeld. Denk je dat het goed is om dit vooral vol te houden? Ja, tuurlijk, denk het wel. Want volgens mij is dit project er ook nog niet zo lang, 2 jaar. En wat je allemaal hoort, zijn allemaal positieve berichten. En daarbij help je ook de kinderen. Dus ik denk zeker dat de club dit moet volhouden om te doen. Ja. Ik kom zelf aan een grote stad, dus bij jou is het ook wel bekend wat er, als we praten over pesten, misschien wel racisme. Heb je dat zelf wel meegemaakt? Ja, je maakt wel dingen mee. Er gebeuren wel, toen in die tijd gebeurden er dagelijks wel dingen, wat voor voorbeelden je net hebt kunnen zien, denk ik. Jouw naam, ik bedoel, dat werd ook ook aangehaald. Poepon, ben je daar vroeger nog wel eens mee gepest, zeg maar, met zo'n naam of niet? Ja, misschien natuurlijk werd er wel wat gezegd, maar dan zag ik het eigenlijk niet als pesten, denk ik. Maar als ik er nu over denk, dan zou het best wel pesten kunnen zijn, ja. Maar daar had je vroeger helemaal geen last van? Nee, zeker niet. Je ziet ook bij de supporters dat toen ik bij Willem II speelde, toen begon het allemaal bij de supporters. Maar dat was echt een grapje die ik al jaren geleden al had gehoord. 1 of 2 keer scoren en dan zijn ze weer vergeten. Ja, precies. Dan is de poep echt aan. Ja. Deze week waren tientallen jongeren aanwezig in het Kyocera Stadion. En dat had alles te maken met een project van Laureus. Dat maakt ook onderdeel uit van de stichting Adenhaag in de maatschappij. Ze kregen onder andere een workshop van de fysiotherapeut van Adenhaag, Edwin Coret. Dat Laureus heeft trouwens 2 bekende ambassadeurs. Prins Pieter Christian en de oud-doelman van het Nederlands elftal, Edwin van der Sar. Kijk nu naar een reportage en een gesprek met de projectleider hier in Den Haag. Karim, je bent de projectleider van de Laureus Midnight Voedsel Cup. Kun je mij precies zeggen wat dat inhoudt? Uiteraard, dat is een voetbalcompetitie voor jongens tussen de 14 en 20 jaar. Die afkomstig zijn uit de achterstandswijken. Naast het voetbalgedeelte hebben we ook een workshop gedeeld, want we willen die jongens uiteraard wat meegeven. En daar hebben we 4 pijlers voor, dat is school, stage, zelfvertrouwen, werk en sportdeelname. Dat zijn dingen die heel belangrijk zijn voor de jongeren. Hoe ben je aan die spelers gekomen? Ik bedoel, je moet er toch een stuk of 50 eigenlijk bij werk of 60. Ja. Hoe zijn die bij elkaar gekomen? Ja, dit is een competitie die, dit is het tweede seizoen, dus door middel van mond-tot-mond reclame. En daarnaast vanuit mijn eigen werk, ik ben zelf sportleider, sportcoördinator bij Streetsport Den Haag. Dus ik kom door heel Den Haag, ik sta op pleintjes en zodoende heb ik ook de teams ingeschreven.
Je zegt sportdeelname is belangrijk. Wat voor tak van sport moet ik dan denken? Ik weet dat, het zegt al voedsel, zaalvoetbal. Ja, klopt. Zaalvoetbal is voetbal dat leeft op de straten. Dat is volkssport nummer 1. Maar daarnaast willen we de jongens ook kennis laten maken met andere sporten. In mijn dagelijkse werkzaamheden probeer ik ook zoveel mogelijk verschillende sporten uit te oefenen. Zoals tennis, basketbal, hockey, uiteraard ook voetbal. Maar we proberen de jongens, want niet iedereen heeft het talent om profvoetballer te worden. Maar sommigen zie je dat ze hun talenten op sportgebied toch in een andere tak van sport zitten. Hebben jullie binnenkort geloof ik weer de finales hè, van dat zaalvoetbal? Ja, klopt. Maandag 19 november in Sporthal Zuidhagen. Hebben we een heel leuk programma staan. De eerste vier uit de zaalvoetbalcompetitie die gaan de finale spelen. Die gaan met elkaar de strijd aan om te bepalen wie uiteindelijk de winnaar voor het seizoen 2012 gaat worden. Daarnaast hebben we ook nog voor de vier andere teams hebben we een leuk programma staan die dag. We hebben trainingen die worden verzorgd door, als ik het goed heb, door de assistent bondscoach van het Nederlands. Max Schade is dat? Klopt, van het Nederlandse zaalvoetbalteam. Daarnaast komt hier in Den Haag een hele bekende voetballer, Ali Boussabon, komt langs. Daarnaast probeer Enes Ashabar en Mimoun Mahi, dat zijn toch voorbeelden voor deze jongens. De meeste jongens hebben met die jongens op straat gevoetbald. En die jongens hebben nou een profcontract bij een BVO. Nou, ik heb destijds de start mee kunnen maken. Dat was ook toen in Zuidhagen. Twee belangrijke ambassadeurs, bekende ambassadeurs waren er toen bij. Pieter Christian en de Prins en Edwin van der Sar. Jullie zijn nu op pad. Zie je al dat het zo'n project vrucht afwerpt? Ja, absoluut. Je gaf aan, die ambassadeurs die trekken de jongens ook aan. Kijk, als je zegt dat een Edwin van der Sar of een Prins Pieter Christian ambassadeur is, heeft dat al een status op zich. En je ziet nou, we hebben pas drie workshops gehad vanuit Tempo Team. Dus voor de pijler werk. En je ziet wel dat jongens nu anders gaan nadenken over. Ja, ze kunnen niet eeuwig blijven hangen op die pleintjes. Ze moeten op een gegeven moment naar school en werk gaan zoeken en zich verder ontwikkelen. Het moet voor jou persoonlijk ook wel prettig zijn als je inderdaad ziet dat zo'n project inderdaad ook aanslaat en ook succes heeft. Uiteraard, daar doe ik het voor. Ik heb twee hobby's en dat is met jongeren werken en, en dat is sport. En als je ziet dat zo'n jongen van de straat afgehaald wordt. En uiteindelijk wat gaat bereiken in zijn leven, ja, dat doet mij goed. En dan zijn we toegekomen aan het laatste onderwerp. Het ondernemersontbijt van ADO Den Haag en de Business Club. Onlangs waren zo'n 130 businessleden en genodigden te gast in het Kyocera Stadion. En op dat vroege tijdstip niet alleen voor een ontbijt, maar ook om deel te nemen aan een heuse quiz onder leiding van Hans-Jurken Nicolai. Kijkt u naar een impressie en gesprekjes die we hadden met de businessleden Jeroen van der Zijde en Marco de Vrel. Ik denk een geweldige opkomst. Schijnbaar zijn we er allemaal de mening toe gedaan dat we veel van ADO weten en deze quiz gaan en kunnen winnen. Of het is gewoon leuk om een keer te doen. Laten we ons niet druk maken over de reden van de grote opkomst. Laten we erop rekenen dat het de volgende keer weer zo'n grote opkomst is. Op het kastje zie je allemaal toetsen. 1 tot en met 9. We hebben alleen 1, 2 en 3 nodig vandaag. Jeroen, jij hebt wel vaker van dit soort ondernemersontbijten meegemaakt. Nu een quiz, is wat anders. Ja. Hoe vond je dat? Ik vond het heel leuk. En juist omdat je dan ook weer de andere mensen ontmoet. Plus dat je inderdaad ook buiten de liefde ook de kennis van de club kan testen bij mensen. Dat vind ik wel heel leuk. Ja. En hoe was die kennis bij jou gesteld? Om eerlijk te zijn waren wij tweede. We moesten het afleggen tegen Jan-Herman de Bruin. Ja, dat is natuurlijk de hoofdredacteur van Elf.
Ja, dus ik vind dat een mooie tweede plek, laat me het zo maar zeggen. En ook de kennis van mijn teamgenoten erbij. Dus. Voor je de vragen voor je ze meevallen of toch nog wat link? Sommige vragen waren wel redelijk vanzelfsprekend en dat je denkt van dat weet ik. Maar sommige waren toch ook wel link. Want ja, de geschiedenis van ADO, ja, we weten hem in de basis wel, maar dat soort dingen, ja, daar moest bij mij toch wel even wat langer over nadenken. Ja. Dan loop je al heel lang mee. Je bent ook bestuurslid geweest van de businessclub van ADO Den Haag. Maar de opzet nu, dus dat men bewust, laten we zeggen, wat mensen bij elkaar gezet heeft. Dus niet, laten we zeggen, dat men zelf kon kiezen aan de tafel. Goede opzet, denk ik, zeker in het kader van het netwerken. Ja, ik vind zeker, en daar wil ik ook een compliment maken aan de huidige organisatie van ADO en de businessclub, hoe ze de evenementen organiseren. Je merkt nu gewoon ook heel veel nieuwe mensen die je ontmoet. En meestal zie je dat mensen heel veel bij de bestaande bekenden gaan staan. Alleen nu is het juist leuk, want je ontmoet op deze manier gewoon heel veel nieuwe en andere bedrijven. En dat vind ik zeker positief. Ja, heel leuk. Ja, wat de opkomst betreft zeker niet te klagen. Nee, ja, ik weet het natuurlijk zelf uit de tijd dat ik bij ADO heb gezeten. En ik geloof nu 120 man tegen 120 man. Ja, dat is natuurlijk een prachtige opkomst. En het is nog herfstvakantie. Dus nee, ik vind het echt positief. Hartstikke leuk. Goed. Ja. Tijd voor een ontbijtje. Dankjewel. Ga ik zeker doen, Ton. Dankjewel. Na deze strafschoppenserie. Geweldige apotheose en ADO nog Europa in. En daar gaat de vraag over. Marco de Vrel, eerste geworden met je team bij de quiz. Ja, dankjewel. Ja, hoe is dat? Ja, dat is hartstikke leuk en dat was een hele leuke opzet ook. En ik moet wel zeggen dat we een hele goede een teamgenoot hadden aan ons tafel. Jan Hermen de Bruin die wist heel erg veel. Dus het was een hele leuke opzet en we hebben gewonnen. Dus, hartstikke leuk zo. Ja, ja. Je bent wel vaak op zo'n business ontbijt en dan kiest men toch altijd vaak bekenden met wie men gaat staan te praten of met wie men aan tafel gaat zitten. Nu was dat ingedeeld. Ik denk een goede opzet. Ja, zeker weten. Omdat je natuurlijk niet van tevoren niet weet met wie je aan tafel zit. En dan doe je ook weer andere contacten op. Dus ik vond de hele opzet wel heel erg geslaagd. En met name ook de quiz, dat interactieve met elkaar, dat je met elkaar overlegt. Je hebt toch ander soort contacten dan wanneer je eigenlijk naast de bekende gaat zitten. En je doet op deze manier toch andere contacten op. Dus hartstikke leuk, goede opzet. Ja. Absoluut. Dan zou je zeggen, we hadden een kenner in het team zitten. Hoe was het met de eigen ADO-kennis gesteld? Ik denk als ik in mijn eentje die vraag had moeten invullen, om heel eerlijk te zijn, dan was ik zeker geen eerste geworden, ook geen tweede en ook geen derde. Nee, ik moet zeggen dat de kennis, met name ook de wat oudere vragen die gesteld werden, die had ik niet echt geweten. Nee. Op het netvlies. Dan ben je lid van de Business Club ADO Den Haag, dit soort bijeenkomsten. Ja. Hoe pakken jullie dat op? Leuk? Ja, zeker. Het is net even wat anders weer dan bij de wedstrijddagen. En je doet nu toch ook weer ander soort contacten op. En je ziet elkaar ook een keer op de vroege ochtend. Iedereen is er nog fris, of juist niet. Maar nee, ik vind de hele opzet zo op deze manier gewoon heel erg goed. En ik juich het alleen maar toe om ook met elkaar meer in contact te komen. Omdat als businesslid is het gewoon van belang dat je ook elkaar op gaat zoeken. Om te kijken of je ook met elkaar een bepaalde zaak kunt doen. En dat is denk ik ook een beetje de bedoeling van een businessclub. Dus dat kan denk ik nog wat actiever dan nu. Maar ik vind het echt onwijs goed en hartstikke leuk. Ja, met zo'n 120 man op de vroege ochtend. Prachtig moment om te netwerken. Ja, zeker weten. En met name ook de vroege ochtend. Iedereen is nog fris en je hebt nog een leuke dag voor de boeg. Het is een hele leuke start van de dag. En ook een leuk begin van het weekend zo op deze manier. Welke bedrijfstak begeven jullie je? Wij geven financiële adviezen, dus wij begeleiden mensen op financieel advies. En dat is eigenlijk op het gebied van financiële planning. Eigenlijk wat wij doen is, wij informeren en begeleiden mensen naar een financieel bewustzijn. Daar komt eigenlijk een beetje op neer. Dus dat gaat op pensioengebied, hypotheekgebied. Maar ook als mensen wat meer vermogen hebben, dat we ervoor zorgen dat mensen in ieder geval weten wat ze met hun geld doen. En dat eigenlijk ook het geld beter rendeert. En dat de kosten ook zeker minder zijn, in met name beleggingsproducten. Ja, en dan zie je natuurlijk ADO Den Haag, de grootste businessclub van de regio. Ja. Ja, dan ben je hier op je plaats. Ja, zeker weten. En goed, het is wel zo dat we merken wel dat onze tak van sport is meer op basis van vertrouwen. We hebben geen product die we leveren, binnen een dienst. En met een dienst moeten mensen je eerst wat beter leren kennen. Dus daar zijn we goed mee bezig. Dus het bevalt onwijs goed zo. Ja. En hiermee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van ADO Den Haag meer dan voetbal. Haaglanden voetbal is er ook aanstaande woensdag alweer met een reguliere uitzending van Haaglanden voetbal totaal.
wat dit programma betreft, graag tot over 14 dagen. En u weet het laatste voetbalnieuws dagelijks via haaglandenvoetbal.nl. Hartelijk dank voor uw aandacht. Deze uitzending werd mede mogelijk gemaakt door De Vrel Financieel Planners, Van Lochem Totaalonderhoud en Slagerij Gelderblom.